Mag ik even stilte? Ja. Ik begrijp natuurlijk, jullie raken niet uitgepraat over dat prachtige festival. Zou ik ook niet doen in jullie geval, want of Sneek dit ooit nog gaat meemaken, dat lijkt me onwaarschijnlijk. Maar goed, wij waren er getuigen van. Maar zoals altijd blijven er dan toch een paar losse eindjes. 2800 bedden, onder andere. En ik zei net tegen de vertegenwoordiger van Omroep Friesland die uitgerukt is. Dit is Sneek op zijn breedst. Want er is een oproep gedaan op het allerlaatste moment. En kijk eens wat hier staat om ons te helpen. Nou, fantastisch. Beter kan niet. Wat ben je net? Nou, zeg dat, ja, maar ja, het is helemaal niet erg. Het hoort bij de jeugd, denk ik, hè, zo'n evenement, dus prima. Want wat wie voor jou de reden om even de maai te helpen oprijden? Nou, ik heb erg genoten van het festival en nou, je wil ook wel helpen. Ik ken ook een aantal mensen van de organisatie, dus die oproepen denk ik natuurlijk ga je even helpen. Een van mijn tennismaten die vroeg of ik kwam helpen, dus nou, voor het goede doel, hè. Want er moet nog behoorlijk wat gebeuren, hè? Ja, maar volgens mij zijn we met zoveel mensen dat moet kunnen. Want maandag beginnen de examens, dan moet het hier leeg zijn. Dus dat moet lukken, denk ik? Ja, is geen probleem. Als ik zie, we zijn nu 5 minuten bezig en de helft is hier in dit lokaal al weg. Dus komt goed. Ja, Ben van der Knaap, een paar schitterende dagen achter de rug. Maar ja, dan komt er altijd dat moment dat je oprijden moet, hè? Ja, het is net als de afwas na een heel mooi diner. Ja, het moet gebeuren, want anders zit je de volgende dag met de vuile vaat en dan is het feestje toch verpest. Dus ja, we hebben alle hulptroepen hier in Sneek gevraagd ons te assisteren. Er moeten maar liefst 2800 bedden uit het gebouw waar de gasten op hebben geslapen. En dat moet absoluut voor maandag weer tip-top in orde zijn, want dan gaan de examens los op deze school. Dus we hebben een absolute verplichting. Een hele strakke deadline. Ja, strakker kan haast niet.